Yo, yo, my name is Tony Jr. and you're watching Toasted TV. En jullie kijken naar Toasted en we zijn in een Volkswagen busje onderweg. Gewoon waarheen we zijn weet niemand, maar in ieder geval we zijn lekker aan het cruisen. Ja, we zijn inderdaad bij Mysteryland. We gaan er nu wel van weg, maar dat vertellen we dan even niet erbij. Maar we zitten hier naast enige echte Tony Jr. Welkom. Dankjewel. Wat vind je van deze coole bus? Ja, heel vet. Toen ik klein was, vond ik dit soort busjes al heel vet. En ik ben nu een soort van jaren 70 clip aan het opnemen met Tommy Sunshine. Ja, dus dit busje past er heel goed in. Ik hoop dat hij nog even blijft staan. Dan kan ik even met Tommy erin. Ja, nou, ik ben toevallig net hier met Tommy en zijn vrouw. Heb ik hierin gezeten. Heb ik hem geïnterviewd. Ja, samen erin straks. Maar hij is nu aan het draaien, dus misschien als hij klaar is. Zullen we dat regelen? Ja, ik ben down. Oké, ik zet het op. Vragen daar. Ja, je mag roken en rijden net, hoor ik net. Dus dat moet ook wel goed komen. Ja, roken niet. Rijden misschien wel. Als je kan schakelen. Ja, tuurlijk. Maar goed, je bent tegelijkertijd ook Pokémon Go aan het spelen. Ja, en ik hoorde net alweer getril. En ik zal even kijken. Monkey. Oh shit. Oh nee, ik heb op Primer. Gemist. Ja, nee, ja, ik ben een professioneel Pokémon Go. Oh, kijk. Ja, jullie gaan nu dadelijk ruzie maken om wie de meeste. Ik moet laten zien. Oké, show me. Oké. Kijk, even om aan te geven. Oh my god. Oh my god, wow, it's fucking good. Ik ga niet zeggen wie het is voor de kijkers. Wie weet wie het is, comment maar beneden. Echt cool. Ja, hoeveel Pokémon heb jij dat ook? Nou, mijn Pokédex zit nu op 115. Dus nog een beetje lafjes. Maar hoe lang zijn jullie al mee bezig? Nou, sinds dat het uit is, ben ik begonnen. Toen ben ik 3 weken gekapt. Omdat ik dacht van, oké, dit gaat echt mijn leven beïnvloeden. Toen heb ik het even allemaal op een rijtje gezet. Ik ben even naar een kliniek gegaan om alles te kunnen. Nee, Pokémon kliniek. Ja. Maar goed, nee, toen ben ik weer gewoon rustig begonnen. Kijk, ik ben heel veel op tour. Dus ik heb heel vaak tijd over. En door die gekke app ga ik wel naar allemaal plekjes. Als ik normaal in een hotel aan mijn pik ligt te showen, ga ik nu even lekker op uit met mijn tourmanager. Snap je? Dus dat is leuk. Nee, snap ik. En zo ook als je vriendin niet bij is, moet je toch wat? Ja, dan moet ik wat. Ja. Dus, snap ja. ik. Ja. Maar wie heeft van jullie heeft de meeste? Ik. Ja, Tony natuurlijk. Ah, maar dat vind ik ook heel oneerlijk. Ja, zij moet nog veel leren over Pokémon. Hij gaat 4 uur 's nachts zijn bed uit en dan gaat hij op zijn scootertje en gaat hij 2 uur lang rondrijden. Oh ja, maar vertel ook even wie er dan achterop zit. No way, dat doen jullie tussen jullie vrije tijd samen. Dat is awesome. Couple goals. Pikachu al dan? Natuurlijk. Ja? Ik heb bijna goede, dus 1 goede Pikachu. En nadoen? Ja. Nee, daar ben ik veel te schoor voor. Nee, ik weet het wel. Pika pika. Nee, nou, ongeveer. Dat hoort hem niet. Hey, maar wat gaan jullie allemaal doen voor de clip met Tommy Sunshine? Want dat is toch wel een big deal. Ja. Ik had hem bijna opgedronken. Afblijven. Oké, zo. Wordt hij boos. Maar wat gaan jullie allemaal doen? Want dat is wel een big deal. Met Tommy Sunshine, nieuw nummer. Er komt een EP van mij uit op Spinning. Met 2 platen. En 1 daarvan is met Tommy. En we gaan gewoon videoclip schieten. En ik zei meteen van ja, we staan samen op Mysteryland. Dus hij komt straks bij mij op het podium. En we gaan gewoon lekker. Ik wilde juist een clip die totaal geen script heeft. En normaal heb ik al een paar keer een videoclip gedaan met allemaal bedacht en zo. En dit is gewoon, we zijn backstage bij Mysteryland en we zien wat er gebeurt. En ineens zit je in zo'n busje een interview te doen. En gaan we straks hier even gebruiken voor je clip natuurlijk. Ja, dus zo zie je maar. Ik vind eigenlijk dat wij er ook zo achter moeten staan. Woe! Wij zijn groupies en we rennen gewoon achter die bus. Ja, ik vind het helemaal gezellig. Helemaal gezellig. Achter die bus. Jij doet ook mee, toch? Oké, dat gaan we gewoon doen. Ik vind het helemaal gezellig. Oké, nou gaan we doen. En je hebt ook met Chesto natuurlijk een nummer uitgebracht. Ja, hè? En heeft dat nog iets voor je gedaan afgelopen jaar? Nee, totaal niet. Dat is, Niemand die dat weet ook. Nee, een plaat met Chesto, dat is. Ik bedoel, that's a big thing. Ja, dat is een big thing. En de droom die uitkwam. Ik heb al verteld heb in het vorige interview, maar ja, dat is een big thing. En dat heeft heel veel invloed op je carrière. En als je de stempel krijgt van Thijs, van Chesto, van ja, met hem wil ik samenwerken, ja, dan is dat gewoon top. Ja. Ja. En gaan jullie ook nog meer samen doen of dan niet? Nou, hij had me wel een berichtje gestuurd dat hij graag nog een plaat samen wil doen, opvolger. Dus ik ben nu even op zomertour geweest, dus ik had echt bijna geen tijd om te produceren. Maar ja, dat wil ik wel. Ja. En met wie zou je nog meer willen samenwerken? Die vraag kreeg ik net ook in een ander interview. Ja, dat is echt saai. Hè? Nee, maar dat is niet saai, maar dat is een goede vraag. Alleen toen zei ik met 1 iemand van de Swedish House Mafia. Dus of Ingrosso, Angelo of Axwell. Maar nu ga ik zeggen een plaat samen met Calvin Harris. Ik heb een paar weken geleden een remix voor hem gedaan. Maar ik zou ook wel gewoon een commerciële knaller met hem samen willen doen. Dus. Dat is wel heel gaaf. Ja. Oké, dus jij gaat hem zo bellen?
Misschien wel even een Twitterbericht sturen, even een DM'tje gewoon. Hey, maar volgens mij mag jij een stukje gaan rijden. Ja? Ja. Dat is zo cool. Oh, dan ga ik hem af laten staan. Oké. Maar dan moeten we even uitstappen. Ja, dit is een private deuropening hier. Kiki! De Venga Pacisco. Oh ja, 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 nou ja, dankjewel Tony. Niet Tony, dankjewel. Ja. En dank jullie wel voor het kijken. Heel veel succes zo met draai en met je clip. Dankjewel. En ik heb net je auto gezien. Hij is echt super vet gepimpt. Dankjewel. De Volkswagen bus is ook leuk, maar die is ook leuk. Ja, deze, dit vind ik leuker hoor. Ja, die auto heb ik omdat het gewoon lekker comfortabel is. Maar je zou liever deze willen? Jawel, ja. Oké, dus we gaan zo even praten. Ja, is goed. Dank jullie wel. Okay.